Zo, wees al erin met die gang achter zetten. Ze kunnen wel lekker op en morgen is zondag. En dan denk ik meestal uit te kunnen slapen. Had ik flin zondagmorgen ook. Denk lekker lang liggen Gerrit. Mooi niet. Het was nog haast donker. Het regende wat. Gewoon bij ons de bel al. Ik het roet met een hellige kop. Ik trek die verder lust onder een paar van die heren voor. Je hoofd was getuige. Ja, zegt die ene, wij brengen nu het nieuwe licht. Ik zeg, nou jongens, als jullie goedkoper zijn dan EGD, leg het trek maar aan. Nou, en toen waren wij er toch uit. Ik denk, nou nog een nieuw drieën. Ik heb mijn geestje mooi naast mij in de auto gezet. En schoonmoe achterin. Die wil toch altijd met, hè? Ja, zal er wat meer weten, denk ik. En dat geeft ook niks waar hij heen gaat, hè? Als het maar redt. Jongens, ik ga hier bij Bark de auto weg op en ik voeg in, jongens. Nou ben ik van huis uit al een goede invoeger west, hoor. Maar ik rijd net op de auto weg. Stop, politie. Daar kom ik aanzetten. Hij zegt, meneer, zeg ik, mag je feliciteren. Hij zegt, man, ik ben de 100.000ste weggebroeker. Hij in de binnenbuizen, zo'n rode envelop. Alsjeblieft, jongens, een cheque van 1000 gulden namens Rijkswaterstaat. Mijn man kan niet meer kapot. Hij zegt, wat ga je nou doen met al dat geld? Ik zeg, nou jongen, eerst eens zien dat ik een rubbewies krijg. Hij zegt, hij die dan niet, man? Ik zeg, nee, jong. Hij zegt, keul, zeg maar, toen ik je zag, invoegen. En toen komt mijn geestje voor me langs. En ja, zegt ze, Michari, die redt al die beste als een stuk of wat borrels op heeft. Kom, mijn schoonmoe achter door de auto zetten. Wat heb je gezegd, Gerry? Je zult niet wit komen met die gestolen auto. Ja, van je schoonmoe moet je maar hebben, hè. Ach, jong. Mijn buurman, Hendrik. Die woont naast ons, hè? Ja. Je ziet schoonmoe bij je mee wonen. Dat is jullie mogen eraan, hoor. Oh, ze gaan ik ze wel alles doen en alles regelen, maar ze doet niks. Oh, ga ik zeggen, ik heb wel 10 paar zakken. Ik kan overal van 2 kanten inkomen. Ja, ze gaan ik en nu heeft ze zich ook nog een hond aangeschaft. Hij zegt, dat kring, dat is zo inkennig, die bed alleen mee. Lees daar een gat in binnen, jongen, hij leert mij zien. Ik zeg, handig, hij doet niks op door, jong. Hij zegt, nee, gaat hij zeggen, was niet nodig, hij vraagt zo wel op. Ah, nee, gaat hij zeggen, ik wil ook geen kwart van mijn schoonmoe zeggen. Hij zegt, ze mogen mij ook wel 100 jaar worden, hoor. Hij zegt, maar dan de andere week direct. Ah, Gerry zegt, les kreeg ik nog een paar van die vrouwen aan de voordeur, hè, met zo'n collectebus te rammen. Hij zegt, ik trek die deur los. Of ik nog wat geef, wel voor het bejaarden dus. Hij zegt, joh, hoor, als je loopt maar even met. Hij zegt, ja, maar gekheid, volk. Ik weet nog best, wij zijn toen trouwd, Geesie en ik. We hebben ook een groot feest gegeven. Ik kan wel zeggen, een heel groot feest. Ja, want ik had een hele krat bier aan laten drukken, hè. En Geesie had een taartbak, jongens, en ze hebben alles opgemaakt. Alles. Maar wij hadden zulke gasten, hoor. Er was geen één dronken. Dat was,
Ook niet de bedoeling hoor. Mijn geest is een zuinig vrouwtje. Nou, ik kan wel zeggen eigenlijk dat ze bar zuinig is hoor. Ze vangt de muggen uit de zuigepot en die gooit ze weer bij de krenten in. Nou hebben wij nog een toggelie kippen. Maar ja, die kreeg niks anders te vreten dan zaagsel. Maar we vlinden zomer ook nog een toompje keukens met halte poten. Wij moeten altijd achter elkaar aan eten. Eerst uit Gezi en dan mag ik nog eens eten. Ach, dat komt, wij hebben samen maar één kunstgebied. Het is Gezi wat te groot en het is mij wat te klein. Maar het rammelt wel wat heen en weer hoor. Maar wij zijn wel weer op vakantie geweest. Dat doen we wel ieder jaar hoor. We gaan overal heen. Ieder jaar neem ik mijn Gezi met op vakantie. Ach, en wie deed dat? Huh? Ja. Wie deed dat? Ah, we zijn al eens op safari geweest, Paul. Midden in de jungle. Maar daar wordt wat afjungeld. In die jungle. Jongens, allemaal van die apen, maar die lange liniaal, jongens. En die jungle tot daar die jungle in, hè? Ach, ik had er zo eens even naar staan te kijken. Ach, je bent wild en je jongt wat. Ik denk, dat kan ik ook wel. Dat ik griep ook zo'n liniaal, jongens, en dat jungelde ik ook in, hè? Had ik die jager niet in de gaten, joh. Die scheurde op groot wild. Die schat me dat was door die liniaal, hè, man. En daar lig ik op apengapen. Ik kwam er aan zetten en hij zei, sorry. Hij zei, ik dacht dat een aap was. Ik zei, man, dat kun je toch wel zien. Ik heb je een broek aan. Wij hebben daar eten, volk. Midden in de jungle. In zijn restaurantje met zijn rieten dakkie, hè. Die ober die bracht ons gebakken flamenco. Gezi de boom met de snuffert. Stinkt, zei Gezi. Die ober wat achteruit. Hij zegt, nou nog. Maar ik kijk zo eens naar die vogel, hè. Ik zeg, man, die vogel heeft maar één poot. Die ober die kijkt me aan en hij zegt, wat ben je nou van plan? Wou je maar weten of wat er met dansen? Hij zegt, een flamingo heeft maar één poot. Ik zeg, dat geloof ik niet. Hij zegt, nou ga je morgen vroeg maar eens met een kijken. Wij de andere morgen de jungle in, naar zijn plas water en daar staan alle flamingo's op één poot. Ik ook niet gek. Ik klap een keer flink in de handen en daar hangen ze en de loogt in met twee gestrekte poten achteruit. Ik zeg, nou, wat zeg je nou dan? Ja, zeg, nou, hij gisteravond ook maar in de handen moeten klappen. Ach, mijn gezin die wil overal heen op vakantie, hoor. Wij zijn ook al in Londen geweest, ja, daar wil ze graag heen. Ik zeg, weg, wat wil je daar nou doen? We kunnen niet meer geen Engels. Engels, zegt Gezi, dat is niet zo moeilijk, Gerrit. Ze zegt, Gerrit, als je dan eens in Engeland bent, dan moet je heel langzaam praten. Dan kun je je best verstaan. Wij zaten op terrasje. Gezi zegt, ik lust wel een kopje thee. Ik zeg, ober. Want in Engeland drinken ze thee, hoor. Ober. Kom maar aanzetten. Ik zeg, twee kopjes thee. Hij knikt, giet voort, hem later komt aan. Hij zegt, twee kopjes thee. Ik zeg, Gezi, wicht. Ik je ook niet bij me, jaar. Hem later ze zegt, ik lust er nog wel in, Gerrit. Ik zeg, ober. Ik zeg, nog twee kopjes thee. En toen kijk hij mij aan. Hij zegt, waar kom je voort?
Ik zeg, wij komt uit Drenthe. Hij zegt, ik kom ook uit Drenthe. Ik zeg, maar zeg dat dan direct, dan hoeven wij ook geen Engels meer te praten, ja. Wij zijn nog even in het paleis best van de koningin van Engeland. Want dat moet zien hebben, als je ooit in Engeland komt, volk, dat paleis, dat moet zien hebben, maar dat is wel zo mooi. Hè? Dat is zo mooi, mensen. Daar staat soldaten op wacht. En die soldaten, die heb nog nooit bewogen. Nee, heb nog nooit een van bewogen. Op één keer nog, net toevallig toen wij er waren, we hadden al 3 kwartier staan te loeren. Hè? Geen enkel beweging, jongens. Maar zo ineens komt mij door zo'n klein eekhoorn uit de boom. Hè? Ach, en die snuffelt al wat in de ronde en laat hij nou precies bij een van die soldaten in de broekspiep kruipen. Hij beweegt nog niet. Maar het was net als zo wezen moest. Laat ook de andere boom ook een klein eekhoorn komen. Maar die tippelt er ook in de ronde. En laat die hem dan precies in die andere broekspiep kruipen. Hè? Hij beweegt nog niet, joh. Maar toen zo ineens, en toen kon hij het niet meer uithalen, joh. Want toen hoorde hij dat het ene eekhoorn die tegen dat andere eekhoorn die zei, neem wij met of vreden wij meer op. Wij zijn van de zomer ook nog weer naar de weekend in Zandvoort geweest. Ik zeg tegen Geesje, wij gaan met de treinen. Vlug, veilig en... Ja, dan was er nog wat. Vergeet het maar. Wij zijn in Assen in de trein gestapt, volk. John, wij hadden nog nooit in zo'n ding zitten, maar wat je dat ook had, hè. Jongen, we zaten er nog maar net in, jongen. En dan ging het met bas geweld. Maar de trein die was vol, jongen. Er was nog één klein plekje, dat was er nog vrij zo, in het hoekje. Ik zeg tegen Gizzy, laat mij daar nog maar even zitten. Dan zal ik wel even wat ruimte maken. Ik ben er gewoon gaan zitten nog en ik ben wat begonnen te krabben met de jakken. Ik was maar even mee aan de ruimte zat. Toen zat er schuinting over, hoes. Daar zat nog zo'n klein jongen van zijn jaar of 10 met zo'n echte ouderwetse vieze snotneus. Ik kijk hem zo eens aan, ik zeg, mijn jong, heb je geen busdoek? Hij kijkt mij aan en zegt, jawel, zeg, maar ik leen hem niet uit. Er staat ook nog een vrouwje met een mooi klein hondje op een schoot, hè? Mooi jong vrouwje, hoor. En een mooi hondje. Ik weet nog niet wat het mooiste was, eigenlijk. Zo niet zeg ik zo tegen haar, ik wou dat ik dat hondje was. Nou, zegt ze, dat zal je niks met vallen. Want ik ga er met een de veejaars, hij krijgt zijn stadie eraf. Het was maar één val, wij waren alleen in Hogeveen. En Hogeveen, daar stappen we er een stelletje van die macho's in. Ken je ze, macho's? En die knappen met die gale koppen. En al iemand leert een versie aan. En allemaal dingen, hè, getoedeleerd, hè. Allemaal tatelages. En daar waren ze aan het over opscheppen. De een had nog mooier dan de ander. Ik zeg, jongens, die scheppen maar wat op. Ik zeg, maar dat is nog niks, hoor. Ik zeg, want nou moet je mij eens even op de andere einde van de rug kijken, jongen. Ik zeg, dan laat een klok met kukens. Wouden ze niet geloven, hè? Ik zeg, ik zal je het wel even laten zien, jongen. Ik temp in de bus, trak wat omhoog en de boksen en die naar beneden. Ik zeg, kijk maar eens goed, jongen.
Ze zat er vlak met een uur aan, hè. Zie niks, zei die. Ik zei, oh, dan heb je pech gehad, jongen, dan zitten ze net in het nachthokje. We waren met er zo in Mappel, jongens. Mappel is van oort een deftig stad hier, hè? Want dan stappen er ook een paar van die deftige knapen in. Dan zag ik direct al, ik denk, hé, hey, edelieden. Ja, want zo stellen ze zich ook voor, hoor. De ene zegt aangenaam van Ispen tot Zevenaar. Ja, zei die andere, aangenaam van Voorst tot Voorst. Ik zeg, aangenaam, heren, verrassend als antwoord. En daar roos die trein weer in, jongens, dat wij waren maar zo in Zwolle. Zwolle, dat is weer zo'n groot station, de trein loopt haast leeg, maar die loopt ook weer vol. En wie stapt erin, wie giet in overhoes zitten? Meneer de pastoor. In vol ornaat. En ik keek mij eens aan, en ik keek hem eens aan, en we keken mekaar eens aan. En toen zeggen ze zo ineens tegen mij, als ik een domme zoon had, dan liet ik een boer worden. Ik zeg, nou jong, dan denk ieder aan zo over dan je vader doen heeft. Ja. Maar ik kijk hem nog een keer aan, hè. Ik zeg, je hebt je dan mee verslapen vanmorgen. Hij zegt, hoe dat zo? Ik zei, man, je hebt je overhemd, je achterste veuren. Hij zei, nee, man, dat is mijn tenue, mijn habit. Ik zei, oh. Ik zei, wat doe je dan voor de kost? Hij zei, ik ben de vader van duizenden kinderen. Ik zei, nou, jong, maar dan had je beter de broek achterste veuren trekken kunnen. Hangt weer in, hè. Wij zaten met die daar midden op de Veluwe te krassen. En toen moest ik hem in de wc. Dat kan ook in de trein, hoor. Daar staan de twee letters wc met een pijltje. Ik moest die kant op, hè. Ik ging die kant op en ik was die kant op en ik bleef die kant op. En mijn geest is weer ongerust. Die wilde ze hem kijken waar ik bleef. Echt. Ze komt daar bij die wc, jongens. Er staat een hele regel, volk voor te wachten. Maar de deur zat op slot, hè. Kwam de conducteur er toevallig langs. Die trekt door een sleutel uit de bus en die draait door die deurlus. En daar zat ik, hè. Met de kin op mijn knieën tot de hals aan toe in die wc, jongens. Ik kan die conducteur nog net aankijken, hè. Ik zeg, stoppen met dat ding, stoppen. Hij trekt aan een noodrem, jongen, en ik zeg, nou achteruit. Achteruit met dat ding. Hij zegt, wat heb je toch, man? Ik zeg, ach, kerel, de hulpzil bent mee om trap toe draaien. Wij kwamen in Zandvoort, volk. Hartstikke druk, hè, Zandvoort. We kregen een grote kamer. Er was nog één kamer vrij, zespersoonskamer. We hebben de koffer in boven gezet. Geesie zegt, ik ben Gerrit, we gaan vroeg in bedden. Wil voor de anderen aan weer. Kijken wat erbij komt. Dat we langer al op tijd met een bijnt. Kop onder de dekens. Wie kwam dat eerste binnen? Dominee en de vrouw. Van de Veluwe. Ja. Dominee had de pyjama al aan. Had een oezel aan dan. Dat zonder het locht aan de doorgang zijn bedden. Wie komt er even later binnen met veel gerinkel en geschetter? En wapengeknetter, de ridder uit Den Haag.
Met zijn jonkvrouw. Ja, jongen, en die hoorde dat harnas uit met veel lawaai. En die kreeg ook mooi met beiden onder de dings. En daar lagen wij. Allemaal op één kamer. En hij dan vakantie heeft, hè. We begonnen er allemaal een beetje te kriebelen, hè. Maar ja. Het was zo stil, hè. Je kunt horen dat er geen ene passeren. Al domneer die verbrak de stilte. Ja, die kunt ook niet langer, Rudolf natuurlijk. Die zegt zo ineens, oh vrouw, zeg doe de hemelpoort maar open, ik kom tot u. Toen begonnen de ridder ook met wapens te kletten. Ja, hij zegt, vrouw, ik trek de sabel, ik steek hem in de schede. Ik denk, nog had hij de wifi ook niet achter te blim. Ik denk, jongen, wat let je? Ik zeg, gij zie, gooi het hek maar uit, de bol komt eraan.